verrassing is dat er aan een aantal motoren deel komen rijden. Want als je hier die keer net vieren, zou het altijd mooi. En we gaan elke keer naar de TT. Dat is voor hem een groot feest en dat gaat echt net door dit hier. Er is nogal wat reden dat er wat motoren voorbij komen om hem te feliciteren. En nou, dan hopen we dat het daar wat later in aan staat en dat het een groot feest wordt. Zijn wereldje is al heel licht, omdat hij altijd met zijn immuunsysteem, die is al riep, dus dat kan er net oorlog altijd door mij doen. En nou, hier wordt dus deze size hier. En vandaar dat we dit in battle gaan voor hem. Ik hoop dat het echt geslaagd wordt en dat we het maar onvergetelijk met ze kennen. Voor die springen. Ja? Nou, die valt niet geslaagd, of nee? Die boven verwachting. Die we net verrekenen. Dit nou is straks al. Ik wil iedereen hartstikke bedanken voor een fantastische inzet. Dit ging net beschreven. Dat de meesten dit nou hier aan worden voor u, is geweldig. Echt geweldig. Je hebt een dag van je leven, dit zullen we nooit wegvieren. Echt, ja, ik weet niet wat ik zeg, man. Het is gewoon heel wat meemaken met hem en dat op deze manier staat erin, dat vind ik echt geweldig. Dat vind ik echt top. En Fanny, vond je het mooi? Ja. Die is helemaal beduurd.